Hey, nou Bob, hoe beleef je deze dag? Gek man, Ja? super gaaf. Ja joh, ik bedoel, het is sowieso een eer dat ik hiervoor gevraagd ben om dit te doen, weet je. En dan zit ik ook nog in die heli, lekker rondvliegen nu naar Friesland. Ja. Hé JP? Friesland Boppen. Holland in de groepen. Maar wel hectisch, of niet? Ja, nee, is behoorlijk hectisch wel. Ook wetende dat we nog niet eens op de helft zitten, weet je. Dat is gewoon... Ik voel het ook aan mijn stem wel een beetje, weet je. Van dat het gewoon... Ja. Niet dat hij nu al uitgeput, maar je merkt het wel. Het wordt steeds harder werken. En dat is wel... het is ook leuk hoor, om hard te moeten werken ervoor. Vliegenangst, heb je die? Ja, een beetje. Ja. Ik vind het wel eng om in een vliegtuig te zitten. Maar ik vind dit helemaal niet eng op de een of andere manier. Misschien dat ik het vandaag wel overwonnen heb eigenlijk. Oké. Zou best wel kunnen. Nou, dat scheelt dan weer voor de toekomst. Ja, inderdaad. Ja. En hoe is het publiek? Te gek. Zeker weten. We komen nu uit Groningen, hè. Gaan we nu weg en we gaan nu door naar Friesland. Ja. Maar ik bedoel, ik hou heel erg van Friesland sowieso. Waarom? Ik weet niet, er is iets met... ik denk dat Friesen mij ook heel erg mogen. Ik denk dat het komt door mijn naam. Ja. Ja, dat zou We hebben altijd een goede ervaring in Friesland. En JP spreekt natuurlijk Fries, dus dat is ook goed. JP komt uit Friesland. JP komt uit Friesland. Alright. Snits. Het is gewoon een Friese band eigenlijk. Maar een mooie ervaring dus. Hele mooie ervaring. Ja, te gek.